Ja, en ik zit hier in onze woonkamer en ik kijk zo naar buiten. En dat heb je natuurlijk nooit gehad. En ik denk dat jullie dat in Nederland ook nog nooit helemaal voor kunnen stellen. Dat je denkt van wat zou er gebeuren als er zomaar een raket, een Russische raket, hier in de tuin neerkomt. Lekker hui, joh. Het is wel vreselijk zware grond hier. Maar ook hele goede grond. Maar goed, voor hui rooien is dat wat lastig. Er gaat ook regelmatig een band kapot. Deze vrachtauto is al vanmorgen vroeg. En deze vrachtauto brengt de ui naar het distributiecentrum van de supermarkt. 20 ton in. Netjes verpakt op pallets. Vanaf vandaag is een paar uur per dag is er geen stroom. Omdat de elektriciteitscentrales kapotgeschoten zijn. En, ja, is er dus niet genoeg stroom voor heel Oekraïne en dan wordt er op volgorde wordt er af en toe wat uitgeschakeld en nu zijn wij aan de beurt. Gelukkig hebben wij hier een generator. Op het erf hebben we hier dus stroom, maar voor de rest is de hele gemeente of de hele provincie zelfs zonder stroom voor 2, 3, 4 uurtjes. En zo wordt het over heel Oekraïne verdeeld. Vanochtend zijn door heel Oekraïne overal Russische raketten neergekomen en een hoop ellende veroorzaakt, een hoop dooien, energievoorziening getroffen, warmtevoorziening getroffen. En dat kan je natuurlijk gewoon zien als een terroristische daad van Poetin in zijn Rusland. Maar ondertussen gaat het werk op het land wel gewoon door. Hier ligt 30 ton koeienmest op. Vaste mest met stro. En die zijn we met deze Horse Focus aan het inwerken. Er staat een Caterpillar Challenger tracker voor. Met een chip erin, 700 pk. Draait lekker rustig. Die houdt een supermooi grondje over. De bommen vallen op Kiev. En wij zijn gers en tarwe aan het zaaien. Zijn zonnebloemen aan het combijnen, zijn wortels aan het rooien, uien aan het rooien. Wij zijn ook tarwe naar Odessa aan het brengen. Er staan een stuk of 10 van onze vrachtauto's met tarwe in de haven. Die worden niet leeg gemaakt, die worden niet gelost. Omdat Odessa ook gevaar is dat er bommen neervallen. Dus die haven staan stil. Ik hoop niet dat dat het einde is van die graandeal. En ik zit hier in onze woonkamer en ik kijk zo naar buiten. En dat heb je natuurlijk nooit gehad en ik denk dat jullie dat in Nederland ook nog nooit helemaal voor kunnen stellen. Dat je denkt van wat zou er gebeuren als er zomaar een raket, een Russische raket, hier in de tuin neerkomt. Ja, dus als hij zo hier in de tuin komt, zou je niks meer doen. Maar zo zit ik hier nu wel achter mijn raam van, ja, dat kan hier gewoon gebeuren. Terwijl ik daarvoor daar nooit over nagedacht heb. En in Nederland denk je daar waarschijnlijk nu nog niet over na. Maar als dit zo doorgaat en als wij Poetin met z'n allen zo zijn gang laten gaan, dan is dat wel een iets reëels wat kan gebeuren. Ook in Nederland, in eerste instantie niet natuurlijk, maar de Baltische Staten, Moldavië, Roemenië, Polen. En als wij dit met z'n allen laten gebeuren, dan is dat een precedent. En dan wint de dictatuur boven de democratie. Democratie is ook niet ideaal, maar beter, al het andere is slechter.
Dus we moeten het ermee doen. En we moeten dus ook met z'n allen tegen Rusland en tegen Poetin op blijven staan. Zodat uit deze prachtige mooie blauwe hemel in de toekomst niet nog meer raketten op iedereen neer gaan komen.